En omdat de jachthaven het eerste project in deze zogenoemde streekagenda is, wordt de nieuwe stegen in de jachthaven feestelijk openen. Wij hebben vanuit de streekagenda's en in de streekagenda's 25 miljoen beschikbaar gesteld voor de hele provincie. 4,4 miljoen naar de eilanden. En dat gaat om projecten die iedereen graag wil, maar werd nog net voldoende geld voor wie, onder oren. Maar die het wel klaar werden voor de uitvoering. En dit is de allereerste die het uitvoerd is. Voor de Waterlanden is 4,4 miljoen euro reserveerd. De steger in de jachthaven wie nedig om vervanging ta. Nou kijk, ze lagen er al heel lang in. En plus dat we de elektriciteit aan wilden pakken en de palen aan de binnenkant wilden hebben. Zodat er meer ruimte gecreëerd werd. En we zijn toe aan vernieuwing. Verzinnings bij verbeteren, zij is de elektriciteit dus vervangen en het water wordt filteren zodat legionella voorkomen wordt. Maar eens zien ze nou wel meer dan wonen. Ja, dit is een kleine eerste aanzet en wij hopen eigenlijk dat we de rest van de haven, zoals je ziet zijn daar nog oude steigers en willen we wel wat meer ruimte creëren en wat veiligere plekken. En nu liggen de mensen altijd met hun boten gestapeld en het is natuurlijk erg mooi als we op een gegeven moment net als op veel andere havens mooie lichtboxen hebben. De streekagenda besteedt uit projecten dat net genoeg geld voor is en dat de gemeente ook maar betelt. De gemeente Ameland had eerst geen geld voor verdere vernijing van de jachthaven. De projecten worden quick win neemt. Maar waarom? Nou, we zijn in deze tijd van crisis, had iedereen verlet van werk. Had verlet van, werkgelegenheid, maar ik klussen en neem het maar op. En als je dan die zaken nou uitvieren kan en je haalt dat naar voren, dan help je een heel soort mensen. Dan heb je en een mooi project realiseerd en je helpt ik nog aan een stuk werkgelegenheid. En een vlotte winst dus eigenlijk. De projecten op de Waterland worden rond 2020 uitgevoerd.